Let's decide the order of play. Oké. Ik ben altijd als derde. Ja? Yahoo! Nee, die ene keer met die Chain Chomps map niet. Sander, sst. Toen was jij volgens mij eerste. Of ik zei, tweede. Ik zei shh. Of... Nee, wel eerste of tweede. Niet vierde volgens mij. Ook niet derde. Sander, ik kan me deze map gewoon niet herinneren, weet je dat? Ik ook niet, maar dat... Ik... Ja... Dat is... Ja... Dat is wat. Oké, waarom is de ster oranje? What the fuck? Ja, dat viel mij ook al op. Is de ster shiny? Shiny ster? Boys? Dan moet die voor mij zijn, hè? Dan moet die voor mij zijn. I love it when my star have a different color. Dat kan je ook heel verkeerd opvatten. Nou hè? Nou en? Oh, dat moet je gewoon niet doen. Dit liedje is nice. Ja. Holy shit. Ja, Mac. Waar ga ik dan naartoe? Ik denk naar linksboven. Of hier naartoe? Nee. Je gaat dan naar linksboven. Ah. Oh. Ja, moet ik dat doen? Je komt niet hier, hè? Dit is rechtsboven. Oh. Alsnog denk ik niet dat ik het moet doen, maar... Ik denk het ook niet. No. Nee, ik dacht dat links en rechts eigenlijk aan elkaar zaten. Oh. Dat het gewoon boven en onder had, maar... Dat was het niet. Ik dacht ook al van wat een kleine map toen ik hem zag, maar ik wist überhaupt niet dat er iets boven en, en onder zat. Dat is ja, echt vet, Jordi. Oeh, boe. 1H, wat een loser. Volgens mij is een van ons ook een keer boe geweest. Jij, ik niet, ik ben nooit boe. Ah. Oh, boe. Ah, weer heatstroke. Oh, die is... Nee. Is het duidelijk dat ik hem niet wil doen? Ja, dat is best duidelijk. Okay. Oh, later, Jordi. Oh, wat? Oh, wat? Ja! Thanks, man. Nou, dit was uitdagend. De volgende keer gooi je gewoon de ballonnen kapot, ja? Dan flikkert hij in de lava met zijn gezicht. Ja, echt. Als dat kon, had ik dat gedaan. Woehoe! Want die ballonnen die horen toch ook te klappen als je zo dicht bij de lava bent, of? Ja, dat lijkt me wel. Vind ik knap dat het niet doet, zeg maar. Jij bent hier de scientist, dus jij moet die dingen weten. Tuurlijk. Ik weet alles. Nee, nou, dat is niet waar, maar... Oh, vraag voor jou. Had jij vroeger ook wel eens Prins Mini Stars mee naar school? Prins Mini Stars? Van die ene reclame... Nee, weet je niet wat dat is? Dat is zo'n rolletje met 5 van die mini-koekjes waar er zo'n sterretje in zit met chocola. Ja, oké, ik weet nu wel welke je bedoelt. Ken je die reclame nog van vroeger? Met die cowboy? Als ik hem zie, sowieso. Met die cowboy en dan loopt hij zo naar binnen met van die rare schoenen, weet je wel. En dan, hoe werkte dat ook? Hoe ging dat ook alweer? Dan gingen ze in plaats van met guns, gingen ze met die mini-stars gooien of zo. Oké, zeg me zo niks, maar misschien als ik hem zie dat ik denk, oh ja, dat is vaak zo. Maar ik had die eigenlijk bijna nooit meer naar school. Wat had jij mee naar school vroeger? Ik zit te denken. Ik had op een gegeven moment had ik knoppers mee, maar dat was op middelbare school. Dat was niet
basisschool. Die zijn wel lekker, jongen, knoppers. Ja, zeker, zeker. Ze hebben nu alleen zo'n fast bar gemaakt, zeg maar. Zo'n bar die je kan kopen bij de kassa, zeg maar. Maar die is echt een stuk minder lekker dan de gewone knoppers. Ja, zo'n crunchy bar inderdaad. Ja, die kreeg ik laatst bij mijn boeken. Toen zei ik, nou, die hoef ik niet. Die vind ik niet zo. Maar ja, ik vind knoppers wel lekker. Wat had ik daarvoor? Ja, ik weet het eigenlijk niet meer. Dat is erg. Of ik had toen ook al gewoon knoppers. Dat ik denk dat ik die pas later had. Maar... Ik had Liga of Sultana's. Oh ja. Activate Flipper. Oké, dat klinkt makkelijk. Waarschijnlijk is het niet. Dit is, dit is relatief geluk, zeg maar. Ah, fuck. Ja, maar je zit ook vooral met die ander. Dit gaat echt voor geen meter. Wat moet je doen? Ik snap niet eens hoe die werkt, jongen. Jullie hebben er zoveel meer. Dit gaat, zoals ze dat noemen in het Nederlands, slecht. Oh jee. Oh. Ik zag het al gebeuren. God damn it, daar gaat jullie. What the fuck? What the hell? Oh, what the fuck? Wat is dit? Wat een kut level is dit, hè? Ik dacht echt van, nou, we gaan hartstikke slecht, maar... Ineens... Wat fuck. Ja, dat dat een nieuwe record is, vind ik niet zo gek. Nou, er zijn wel eens heftigere potjes, hoor. Van die, dan krijg je nog veel meer ballen, dan is het echt chaos. Ik moet wel zeggen, dit was wel echt pure luck based. Ja. Yeah. We weten hoe je wil winnen, Sander. Nee. Toch... Hey, ik heb deze minigame niet uitgekozen. Dat heeft RNG gedaan. Dat is waar. Oeh, hij gaat de sterke open, denk ik. Nee, hij gaat in de transportation de... Oh, nee. Wat gek. Huh? Nou, ik zie sommige computers dat ook nog wel doen, hoor. Ja. Yeah. Met 20 coins toch gewoon in de transportation device. Oeh, ik heb alleen niet genoeg coins. Rustig. Oh, jij bent... Oh. Ja, maar ik heb niet genoeg coins. Oké, dat scheelt. Oh nee, ik ben eerst. Maar ik moet een groter rondje, dus. Gun mij even wat coins. Oh, wacht heel even hoor. Ik wacht heel even. Ja, Bo is bij mij. Ja, zet maar gewoon daar neer. Dan komt hij van, pakt hij vanzelf wel. Ja, ik bedoelde op de dinges. Zo, ik ben er weer. Ik werd eventjes gestoord. Oh, niet. We gaan niet Rollercoaster Tycoon 3 spelen. Niet? Of weer de scène aangeklikt weer. Sean. Koopa Bank. Oeh. Die ken ik. Oh, ik moet best nog wel een stukje. Ik dacht echt, ik ben er al bijna. Maar jij bent er al bijna. Kutzooi. Dit is al de vierde keer op deze avond dat dit gebeurt. Dat je te hoog gooit, bedoel je? Ja, nou, dat ik niet genoeg coins heb voor de ster. Oh, zo. Dit is al de vierde keer deze avond. Ja, je kunt niet altijd geluk hebben. Hé, hey, Sander. Sst. Ja. Normaal heb je wel vaak geluk. Oh, tuurlijk, Sander. Dat zijn gewoon skills. Wacht, doe me facecam het nou niet? Rip. Nou, nu wel. Wat gaat hij doen? Dat vraag je aan mij? Ja. Je hebt het toch hier de slimme. Nou, weet ik niet. Ik ben wel slim, maar niet zo slim.
dat ik snap hoe computers werken. Nou, ik snap dat ze altijd doen wat je niet wil dat ze doen, zeg maar. Zover snap ik het, maar... Oh, ik ben nu de tweede, daar moet ik wel op letten. Ik stond natuurlijk zo net eerste. God. Jezus, wat ben ik je slecht in. Oh, ik heb er één. Ja, ja. Yes. Oh, wat sneu dit. Nou, ik kan hem net zo goed stoppen. Hij is slechter dan de vorige keer. 6 ballen. Ja, ik ook. Maar de computer ook. Ja. Als ik het net zo goed had gedaan als de vorige keer, stond ik gelijk met de computers. Ah. Maar dit keer ging het echt slecht. Kan niet altijd goed lopen. Sander, moet jij heel even op mijn mic letten, hè? Of dat drastisch verandert. Wacht, dan moet ik eerst even daarop kijken. Ja, de mic van Milan veranderen. U ziet het in de volgende aflevering. Ja, duurt nog even. Moet mijn systeem in ieder geval even meewerken. Even kijken. Ja? Oké. Okay. Is het heel anders nu? Nee, ik merk echt nul verschil. Nul verschil? Oké, dat is mooi. Is het wel slim om te plaatsen als ik er zelf op kom? Heel slim. Nee. Nee, want het kost 10. En als ik er op kom, krijg ik niks. En als ik er langs kom, dan moet ik 5 betalen. Dus het lijkt me niet zo slim eigenlijk. Heel slim. Om het niet te doen. Even kijken, die. Ik baal echt dat mijn... dat mijn mushroom gejat is. Wauw. Oh, dit is helemaal niet erg. Misschien krijg ik mijn mushroom dan terug. Ja, wie weet. Misschien ook niet. Wie weet. Ik wil eigenlijk wel die Koopa Bank terug. Ah, nou. Ik krijg niks terug. Sander. Je wil maar met anderen die Koopa Bank gebruiken. Hoor jij geen verschil? Ik hoor echt amper verschil. Maar ik hoor jou via Discord, hè? Ik hoor jou niet via... Oh ja, natuurlijk. Stream. Dus dat bedenk me ook pas net. Ik faal zo hard. Oh mijn god. Dan moet je eventjes zo instellen dat op Discord hetzelfde doet, zeg maar. Ik ga eerst even Discord checken of mijn geluid dan echt veel slechter is. Maar heb je het nu op stream al eventjes zo aanstaan? Of? Is hij echt veel slechter nu, mijn mic? Je merkt nu wel echt dat hij... slechter is. Ja, hij is nu wel iets... Ik baal er wel van, want dan kan ik niet dit doen. Hallo Sander. Oh, wat? Ja. Nice. Je merkt wel dat hij slechter is, maar het is niet dat... Oh, ik zit helemaal... Ik ben weer met mijn soundboard aan het spelen en ik merk meteen weer dat alles fout gaat. Ik heb trouwens mijn gewone microfoon weer aangezet, dus... Hey, ik drukte op A! Ik drukte waarschijnlijk gewoon 2 keer op A. Dat zal wel. Hey. Oh, op de laatste seconde. Het ging echt slecht. Ik had de gouden aap, zag je dat? Nee. Oh, dat was een gouden aap, die had ik. Ik zou hem wel op een gegeven moment lopen, maar toen dacht ik, die ga ik sowieso nooit kunnen vangen, dus daar ga ik niet op mikken.
Ja, en dat was je had ik wel moeten doen. Want dan had ik gewonnen, misschien. Ik moet echt even fixen dat die voice mod gewoon hetzelfde kwaliteit is als dit, zeg maar. Ja. Wat heb je überhaupt gedaan eigenlijk? Ik heb voice mod geïnstalleerd en daar kan ik dus allemaal leuke geluidjes doen. Nee. Ja? Ik bedoel zo net, toen je switchte. Tussen wat heb je geswitcht, zeg maar? Oh, tussen mijn microfoon en tussen voice mod. En ik werd net een robot. Ik werd net een robot. Ik dacht dat je... Dat het alleen werkte op... Een bepaalde mic of zo, weet ik het. Nee. Zelfde mic, alleen... Ik weet niet waarom hij, zeg maar... Als hij dezelfde mic via voicemail pakt, is het veel slechter, zeg maar. Ja, oké. Okay. Oh, wat kut dit. Ik moet nu een minigame winnen. Oh, je hebt coinblock. Cheating the system, ja. Het lijkt net op een hidden block, maar toch niet. Yep. Boep. Maar onderlangs is veel sneller, of niet? Dan weet ik niet of het veel uitmaakt en heb ik liever... Oh, ik had het beter wel kunnen doen. Nee, ik wou zeggen, dan heb ik liever een item erbij, zeg maar. Ja, oké. Ik denk dat ik dat wel beter had kunnen doen. Want je skipt een paar bakjes. Pauze, shuffle. Oh, wow. Jezus. Nee. Oh, het valt mee. Het valt mee, jongens. Alleen gaat nou, boom. Nou, voor mij niet. Alleen gaat boom voor zo jou wel, ja. Jij gaat nu... Ja, we staan allemaal redelijk dicht bij elkaar. Ja, maar Boo en Mario zijn nog voor mij, hè? Oké. Mario is nog voor mij. Hé, we zijn bij elkaar. Ja, en Mario staat bij... Op mijn plaats, dus Mario... Maar Mario kan hem niet kopen, dus... Dan moeten we even winnen. Bus buffer. Oh, zo bedoel je, we staan bij elkaar. Ik dacht dan, Mario staat toch bij jou, man. Oh, had je nou dat spul met die vibratie? Kijken we zo even, maar dit of is gewoon is dit schoonmaken. Niet een... Nee, dit is gewoon... Oh, oké. Okay. Dit is gewoon schoonmaken. Oh, shit. Wie het eerste... Hoe werkt dit? We kunnen dit, Sander. Fuck. Ik snap niet hoe dit bewegen werkt, joh. Echt. Wij hebben gewonnen. Wacht, wat? Huh? Wat? Wat? Dit is de grootste bullshit die ik ooit in mijn leven heb meegemaakt. Wij hadden een perfect clean. Gewoon geen spatje en hun winnen. Hoe kan dat? Nou. Kijk, nu ben ik wel weer salty. Wat een onzin. Maar hij kan hem niet kopen, dus hij is weer echt klappenhol. Ja, dat maakt me niet uit, maar ik wilde gewoon... We hadden hem gewoon gewonnen. Ja, het sloeg echt helemaal nergens op. Kijk, dit zijn van die momenten. Hier word ik dus wel salty van. Ja. Nu al dit... Wauw, als ik nu mijn coins kwijtraak, nu weer shuffle, dan ga ik echt met dingen gooien, hoor. Dan ga ik echt met dingen gooien. En dat is wel leuk voor YouTube. Leuk clippy. Ik word helemaal weer gek shuffle van deze kut game. Oh, weer als ik met Boo. Oh nee, wacht, Boo is nog gunstig. Als ik nou met jou verwissel, nee.
Ik blijf gewoon staan. Ik word helemaal krankjorum van deze game. Niet te doen. Hé, hey, hier stond je in het begin ook hoor. Dit is gewoon waar je hoort te staan. Oh, dit vindt hij niet zo leuk. Wat een kutgame, zeg. Het is maar goed dat je hem niet kan kopen. Met die minigame had ik hem gewoon kunnen kopen ook, hè? Ja, ja. Die was gewoon, wat een bullshit weer. Dit is geluk bij een ongeluk voor mij. Wauw, dan gooi ik 2 natuurlijk. Ja, gast, je hebt hem sowieso de volgende keer. Nee, want Boer gaat hem nu toch pakken. Wat een tyfusspel, zeg. Ik ben helemaal klaar mee. Ik ben zo klaar met deze game. Restart. Wauw. Ik ben echt boos. Ik ben echt boos. Ik ook. Pa, pa, pa. Banking coins, ja, ja. Ja, je wint wel sowieso altijd wat, dus dat is in principe gunstig. Move and jump, oké. Move and jump, ja, nee, dat kan ik wel. Oh, Tapu Koko komt je toch wel redden. Dat is altijd. Snap je hem graag? Ja. Hoezo krijgen wij niks? Oh, je moet... Oh. Oké, schijnbaar snapte ik Boe, jij bent echt, echt zo'n klapmogol. Moet je nou... Als wij dit met z'n tweeën hadden gedaan, Sande, dan hadden wij zo fucking veel coins gehad. Nee, want ik snapte in het begin ook niet hoe het werkt eigenlijk. Ja, er moet gewoon één iemand onder dat ding gaan staan en gewoon elke keer jumpen en de andere moet gewoon de coins pakken. Ik dacht dat de coins gewoon vanzelf valden, dus ik zat te wachten tot wanneer moet ik ze vangen, zeg maar. Maar ja, Mario stond ook nog bij dat ding, dus heel veel kon ik niet doen. Maar toen rende ik naar dat ding toe, omdat het... Dus schijnbaar de bedoeling was. En toen ging hij ineens al die coins gooien. Ja. Wist ik het. En toen dacht ik, oh, je moet gewoon, zeg maar, aanspammen. Maar dat moest dus ook weer niet. Transportation device. Yes. I guess. Ik weet niet of dit slim is. Ja, dat is volgens mij de enige manier om daar rechts te komen. Nou, dat mag ook wel een keer. Nou, ik heb toch niet gewoon geld, denk ik. Oh, 2. Ik mis er 2, dus op zich. Ik stop, hoor. Echt. Ik ben helemaal klaar met deze game. Nu weet je eens hoeveel ongeluk ik had de vorige potjes. Hoe dat voelt. Vooral. Waarom zou die dat... Oh, dat is de bank. Oh ja, dat is op zich wel gunstig. Oké. Dan gaat het sowieso doen. Ja, tuurlijk. Zou ik ook doen. Ik heb Mas. Zou Milan nog leven? Lichamelijk wel, maar mentaal is het op het randje, zeg maar. Ja. Hey, Munty, ben je in slaap gevallen? Ja, nou, ik ben fucking salty deze game. En Milan wou dat hij in slaap gevallen was. Ja. Dan had hij heel veel gemist. Heel veel ongeluk en naaierij. Oh, wat een onzin. Het vorige potje had je geen ongeluk. Nee, dat is waar. Ook niet per se geluk, maar... Nee, toen waren het ik, gewoon... Ik vind deze dus oprecht lastig, want ik... Ja. Want ik kies steeds het verkeerde. Boy, yo. Holy damn. Gast... Die boe is een speedrun master of zo. Heb je hem op expert gezet of zo? Wat is dit? Nee, gewoon normal. Holy shit. Jut. Leuk. Leuk spelletje.
Zo voelde ik me dus de afgelopen 5 potjes? 6? Hoeveel potjes hebben we gedaan? Veel? Ik weet niet hoeveel, maar... De afgelopen veel potjes dan? Ja. 1. Oh. Nou, nu moet ik 5 coins, totdat ik de ster kan kopen. Fijn. Oeh, nou, zou ik dan een keer geluk hebben, of wat is dit? Oh, what the fuck is dit? Oh, ik denk dat de ster op een andere plaats gaat. Nee. Of niet? Ik denk dat ik iets van coins moet pakken of zo. Moet je dit in deze game niet ook kijken als de computer dat doet? Ik denk het wel. Nou wil ik niet zeggen dat jij een computer bent. Maar ik denk dat je meer gevoel hebt en minder brein. Thanks, bro. Krijg ik een ster als ik alles heb? Nee. Dat is jammer, want ik had wel alles. Niet, 17, maar ik had toch alles, of niet? Huh. Ik had wel alles, maar volgens mij. Maar heb je niks gemist, nee. Die boek gaat me inhalen. Nee, dat is niet deze map. Want er komen alleen maar maps uit Mario Party 1, 2 en 3 en dus Mario Party 5. Ja, waarom hebben ze voor 1, 2 en 3 gekozen eigenlijk? Ja, omdat ze lastig zijn. Oh, we horen bij elkaar. Dit wordt een feest. Okay. Dus ik moet iets naar beneden schieten en dan moet jij me opvangen, zeg maar. Dat is het idee. Ja, weet je zeker dat jij moet schieten? Mag ook andersom zijn. Ik hoop dat ik moet schieten, want ik kan dat vangen. Ja, jij moet schieten. Oké. Oh, shit. Fuck. Raak. Waarom deed hij het niet? Oké, raar. Oh, we gaan verliezen. Oh, goud hier. Oh, we hebben gewonnen. Yay. Yes. Dat had ik ook wel echt even nodig. Oké. Nou. Je kan niet zeggen dat ik weinig coins heb. Nee, de coinster ga je hebben. Oh ja. Oké, hoog. Dat is best hoog. Oh, hoog. Jij wel hoog, toch? Ja. Nou, mission completed. Zeker, dat mag ook wel. Van mij. Daar doe ik niet moeilijk over, zeg maar. Lief, hè? Dat vind ik wel heel erg lief, ja. Oké. Oh, kijk, jij hebt nu ook een keer hoog. Is ook wel een keer fijn. Zul je net zien dat hij natuurlijk spant op dit eiland als ik hier net weg ben? Nee, ik denk dat hij op dit eiland dan weer spant, toch? Je weet het niet. Of gaat dat gewoon random? Volgens mij gaat is dat random, niet in ja. Een cyclus. Oh. Ja, dan. Ik weet niet of dit zo slim is van Boo. Want ik denk niet dat hij me in gaat halen. Oh, ja, kan wel natuurlijk. Het kan altijd nog als ik laag gooi en hij wil. Coin cash. Nee, Hydro Stars. Dat zegt me zo niks. Mij ook niet. Steer, accelerate en brake. Dus waarschijnlijk moet je gewoon... Oh, ja. Ik hoop niet dat de movement ook weer zo kut is zoals bij die later skater. Oh, het moet op een bepaalde... Oh, zo. Oh, zo werkt dat. Oké. Ah. Wat? Oh, dat was één. Hé! Hey!
Hoezo heb ik hem niet? Wat een haters. Oh, je moet nog naar de finish, dat wist ik niet. GG. Jij pakt hem voor me weg of zo? Ja, ik stompte jou weg of zo, denk ik. Ik wist dat dat kon. Ik denk, dan had ik hem misschien wel kunnen winnen. Ja. Jammer. Wat een bullshit weer. Nou, jij kan zo de ster kopen. Yo, Munty is naar deze stream verschijnseld met één modderbloedje. Wat? Hij heeft gehost de stream. Oh. Dit is dat ik nu live ben, maar anders had ik jou automatisch gehost. Als het goed is. Oh, nice. Even kijken. Waar is... Nou, 1. Waar kom je uit? 5. Ik denk dat ik dat sowieso moet doen. Oh, ja. Oh, nee, dan sta je eentje voor de ster. En dan kom je op vraagteken. Ja, je moet. Je moet, anders, anders kom je daar niet. Ja. Alleen denk wel dat het eentje is waar je weer weg doorgaat, of niet? Ja, ik ben er ook bang voor. Het zou echt goor zijn. Ja, you're going to take taxi. Oh, no mercy, jongen. Alle mercy die we het vorige potje hadden, die is nu verloren gegaan. Wat, ook nog min 10 coins? Niet. Waar slaat dat op? Waar de fuck slaat dat? Oké, dat ik weggeteleporteerd ben. Oké. Is ook kut, maar oké. Maar je verliest ook nog 10 coins, dat staat toch nergens op? Nee, dat is wel echt heftig. Je wordt al genaaid en dan doet het zo van... Hey, word je al genaaid? Oh, kunnen we je misschien nog meer naaien? Ja! Godverdiefus. Nou, van God is weer aanwezig. Ja. En terecht ook. En terecht ook. Echt een kutpotje dit. Ach. Alweer? Dit hebben we hetzelfde rondje nog gedaan. Nee. Je had hem net gewonnen, Sander. Ik heb er geen zin in. Sander, je hebt hem net gewonnen. Niet zo lastig doen. Ja, dat is waar, maar... Ik weet niet hoe. Gewoon spammen, dat komt vast goed. En aangezien ik ongeluk heb de hele tijd... Oh, Sander, ik heb ook gewoon ongeluk, hè? Vergeet dat even niet. Oh, jee, boehoe. Nee, dat bedoel ik niet. Ik bedoel meer van dat jij niet de enige bent en dat het dus niks uitmaakt. Wie staat ervoor in dit spelletje? Ja. Wie heeft de coins hard nodig in dit spelletje? Dat komt ook omdat jij niet je best doet, dit potje. Oh, jawel. Dat is niet waar. Ik weet niet wat ik moet doen, maar ik spam gewoon A. Oh, we hebben heel veel ballen. We hebben heel veel ballen. Dat is mooi. Oké, we gaan dit waarschijnlijk wel winnen van jullie. Oké. Denk je? Oké, ik ben minder salty. Oh, wat? Jij hebt ook ineens heel veel! Hoe kom jij ineens aan zoveel? Omdat wij in het begin al heel veel, ballen hadden. Nieuw record. Oh, ook nog even nieuw record vrij te vinden. Eigenlijk verdienen jullie nu wel... Heb jij mijn stream openstaan? Nee, hè? Nee. Ah. Ik dacht, anders verdienen jullie nu wel heel eventjes mijn nieuwe stream of sub alert. Wacht even, dan zet ik hem aan. Ja. Ho.
Mijn laptop is niet zo snel. Moet het geluid erbij? Ja. Oh, shit. Ik weet niet of je dat hoort op stream namelijk. Ik hoor als je het niks. Hoort op stream, jammer. Nee, ik hoor niks. Heb je hem aan? Hij is nog aan het laden, kut. Kut laptop. Oké, ik denk dat hij het nu gaat doen. Zeg maar dat je zo bent. Ja? Gehad, wat doe je nou? Oké, hij staat nu aan. Och, gaan we weer. Had je hem gehoord of niet? Ja, bij mij loopt hij iets achter me. Rio, Trio, Trio! ik ga hem nog leuk. Dat duurde wel echt lang. Oh, Mumbal zegt kek, wee en pog. Yeah. Dat houdt niet het spelletje Mario Party in toevallig. Nee, ook weer echt super kut. Dat we weer allemaal items op de grond hebben. Want als iemand straks mijn coins gaat wisselen dan ga ik gewoon de game uitzetten, denk ik. Hey, Twees. Ah, wat zuur. Ja, dit is voor mij misschien. Ja, ik weet niet waar die naartoe gaat, maar. Please. Nee. Dit is voor niemand handig. Fucking fucking. Nou, Sander. Sorry, dat moest even uit. Ja, maar ik denk dat Boe al bijna bij zo'n. Thanks, Minty. Wat is dit? Ja, gewoon aanspammen, joh. Oh, dit is de capsule die je kan krijgen. Wow. Rip. Je kan toch geen leuke. Oh, ik krijg een mushroom. Nou, dat is wel oké. Ja, ik denk omdat je. Als je niks krijgt, zie je dan gewoon een mushroom. Ja, maar ik denk dat hij weer terug gaat naar de basis. Nee, want hij heeft die ding niet gedaan. Oh, dat krijg je alleen als je die ding neemt. Oké, okay, dan is het nog. Oh, dan jawel, hij niet. Kan zo naar de basis natuurlijk. Ja. Hier, dat zei ik toch? Oh, sorry. Dat hij naar de basis ging. Ik zei het je. Ja, rustig Sander, rustig. We weten dat je het leven haat vandaag. Oh jee. Ik haat het leven helemaal niet. Ga je nou de helft verliezen? Ik wou net zeggen, als dat zo was, dan werd ik zo boos. Dat had je. Dat weet je niet wat je had meegemaakt. Als dat was gebeurd. Dat had ik wel grappig gevonden. Behalve als je met controles gaat gooien, want dat vind ik zonde van het geld. Dan kun je beter het geld gewoon aan mij geven. Dit is jouw lievelingsgame weer. Alweer? Oh, deze. Ja, ik zie dit dus niet. Ik zie niet wat er anders is. Oprecht niet. Ik ben denk ik aan de biel. Dat denk ik ook. Ik weet dus alleen niet. Kijk, nu is duidelijk. Ja, deze was duidelijk. Alleen ik weet dus niet wat mijn knopje X is dan. Oh. B? Ik zie het weer niet. Ik heb gewoon. Ah, en. Oh, wat kut. Ik had wel erg gegokt. Ik drukte maar. Hij was te laat. Sad Sander in de chat. Oh, eerst een battle. Nee, dit is gunstig voor jou. Oh nee, dit is.
Oh nee, het kan natuurlijk niet voor sterren. In deze waarom game niet, 19? Nee. Ja, oké, okay, ja, hij kan het zelf ook verliezen natuurlijk. Ik denk dat ik hier gewoon high risk, high reward zou gaan en gewoon 20 zou houden voor de ster, zeg maar, en de rest gewoon allemaal inzetten. Ah, dit is ook nog eens een luck minigame. Wauw, dat het spel zo wil winnen. Huh? Hoe werkt dat? Oké. Okay. Leuk, man. Hé, hey, misschien gaat het wel hartstikke goed. Is dat... Maar er is alleen maar nog nadelige dingen gebeurd. Ja, er is maar eentje die goed is. Oh, ja, die heb je. Nice. Echt zo'n luck minigame bij duel is echt kut. Echt degene die wint met een luck minigame bij duel. Ja, daar heb ik nu geluk mee, maar het is wel kut. Ja, dat is waar. En ik zie nog steeds iemand straks op flipperkast komen en dan dat ik dan al mijn coins kwijt ben, dus... Het zou kunnen, maar het zou ook gewoon kunnen. Oh dat nee, niet... dit meen je niet. Oh, ik wou al zeggen. Dat was voor mij wel mooi geweest. Ja, jij hebt niet zo heel veel te... Nee, jij hebt helemaal niks te verliezen. Oh, nice. Maar ik sta op de plek waar de ster... Nee. Op die plaats, volgens mij. Oh ja, maar ja, er zijn vast wel meer plaatsen. Kom rechtsboven. Nee, natuurlijk niet. Hij komt bij Sander. Jij bent de enige op dat eiland, Sander. Oké. Dit is gunstig. Wordt dit dan het potje, Sander? Ik weet het niet. Ik durf het niet te hopen. Dat weet ik wel. Twee. Waarom ga je langs die kant? Ja, omdat... In de hoop dat hij daar komt, of... Nou, niet per se, maar dat is wel een goeie. Ik dacht, misschien kom ik op die vraagteken dat ik dan naar de andere kant gelanceerd word. Ah, ja, dat is ook nog een tactiek. Maar dan was ik sowieso wel eerder geweest waarschijnlijk. Ja, maar als jij het niet haalt, ik heb nog een... Oh, ik had nog een mushroom. Nu niet meer, maar ik had nog een mushroom, dus dan had ik nog veel kunnen gooien. Maar waarom doet Mario eigenlijk niet mee in die shuffle? Omdat ik een boel had gedraaid. Oh, ik dacht dat dat altijd was dat iedereen ging shuffelen. Nee, dat is bij die andere koep. Bij die andere Kamek. Ja. Maar dan was je hem sowieso verloren. Maakt niet uit welke Kamek natuurlijk. Ja. Waar is dat aan? Wat deed dit ook alweer? Oh. Points? Dat is gunstig. Oh, nee. Is... Orbs. Het is een orbs gaan gone. Dat kan je echt naaien als je vlak voor de ster staat. Ja. Zeker. Hé, hey, we zijn samen. Gezellig. Jee. Rumble ready. Hebben we nou dat... Rumble? Ja. Ja, dat is een goeie. We gaan het zien. Oh, shit. Ik wou start doen om te pauzeren, zeg maar. We gaan het zien. Oh. Oh, ik was alsnog te laat. Oké, maar hij onthoudt het wel. Ja. Dat is al chill. Oké. Lekker, yes. Sander. Oké, we moeten er nog één, toch? Of hebben we nu gewonnen? Oké, dit is te doen. Wat? Shit! Nee! Oké, Sander, kom op. Vul focus. Ja! No. Het leven is niet eerlijk. Het spel.
Mis ik allemaal coins. This will haunt me in my dreams. Oh jee. Dit is echt kut voor mij. Oh. Die wil een heel paar coins toch van je af? Ja, dat denk ik, ja. Hoog. Dat is niet hoog. Wat is dit? Mario. Ja, die mag je wel attacken. Weg ermee. Dat vind ik niet erg. Ik had liever boer gehad, maar... Boejo, je kreeg ze. Dat eerste. Oké, dat is gunstig. Maar die... Als je nu één had gehad, had je wel best wel veel geluk. Oké, drie mushroom. Als straks de ster bij jou weer komt, dan... Of op dat eiland in ieder geval, dan ben je wel waarschijnlijk lucky. Dat zou toch eens mooi zijn. Wat doet Boo? Die gaat voor de bold prediction. Ja, dat... Ja, oké, dat zou kunnen. Ja, hij gaat waarschijnlijk toch niet... Nooit meer... Verder komen... Dan ik. Hoeveel dingen hebben we nog eigenlijk? Nog drie volgens mij. Na deze nog twee volgens mij. Beter krijg ik toch nog wel even die ster. Chomp Romp, oké. Okay. Gaan we nou weer doen dan? Geen idee wat dit is. Oh, deze is echt kut. Dan moet je ergens gaan staan en dan fluiten. En dan volgt die dat beest jou. Ja, deze hebben we ook eerder gedaan volgens mij. Oh, auw. Moet je ook nog zorgen dat je zelf niet aangevallen wordt? Kan yep. dat? Of is het gewoon... Oh, dom beest. Jezus, man. Ja, dit gaat me nooit lukken. Ik heb het in het begin gewoon al verneukt. Ah, nou, maakt niet uit. Klang jij weer. Bedenk even hoe erg dat is, dat je het gewoon niet erg vindt als ik ben. Zo erg worden we genaaid in dit potje. Ja. Ik verlies liever van een waardige tegenstander dan van een computer, dus... Ja. Yeah. Fucking slim om die in te zetten samen met die, die Bullet Bill is nu weg, of niet? Wat een loser! Ja, die Bullet Bill is weg. Wat een sukkel, zeg. Maar dan is het toch dom. Ja. Yeah. Fucking dom. Nee, oké, dan snap ik het in ieder geval wel. Dan gaat hij sowieso doen, ja. Ik weet eigenlijk niet of dat slim is van hem. Nou ja, misschien als hij op een middeneiland komt. Sander, pak eens eventjes die ster. Ik kan best mijn best proberen te doen. Oh, wat kut. Het is 10 coins, toch? Ja. Dus de helft is dan... Was ik erg fuck geweest. Ik heb zo net ook 10 coins van hem afgepakt, dus... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Oké, hier no doen, voordat ik het verneuk. Hier... Hup. Ja, naar boven. Ja, oké, ik neem het zekere voor het onzekere. Ja, die wil ik. Oké, en dit? Wat
item shuffle met iedereen. Oké, dat is op zich niet erg. Want volgens mij had ik een warp-pipe gekregen, toch? Volgens mij wel, ja. Oké. Okay. Dus dan, daar had ik sowieso niet. Oké, ik moet even, Weet je nog wat ik zei zo net? Dan, ik neem het terug. Volgens mij is dit altijd gunstig voor mij, behalve als ik op boot draai. Maar ik weet niet of die warp-pipe mijn mushroom weghaalt. Fuck it, ja, het gaat nu toch al kut. Ik wist dat het zou gaan gebeuren. Het is altijd hetzelfde. Altijd hetzelfde. Sorry, Sanne. Spelen volgens mij. Jongens, bedankt voor het kijken van deze stream. Dit slaat toch echt weer nergens op. En dan zegt hij dat hij niet lucky is. Altijd. Ik hou van het spel. Nee, ik moet mijn coins ruilen. Oh, wat erg voor je. Oh, boe. Wat hebben we toch een meelijden met je. Nee, maar Sander, dit is toch fucking goor, of niet? Dat is wat je verdient. Wat? Zo, ik ben gewoon salty. Ik had die ster moeten krijgen. Die twee sterren. Just saying. We gaan gewoon verliezen op de computer, denk ik. Nee, jij hebt toch ook twee sterren. En anders, ik zal nooit boven je staan hoor. Wees maar niet bang. Je winning streak blijft zoals hij is. Mario Max. Ja, ik val niet meer mijn best te doen. Ah, Sander, stop alsjeblieft met je leven. Deze. Oké. Maar is deze dus ook zo veel makkelijker als je in je eentje bent. Nou, ik ga deze verliezen hoor, geloof mij maar. Nou, dat moet ik nog zien. Niet dat het veel uitmaakt, maar... Hier, jij hebt ook een schild of zo. Oh, ik ben dood. Never mind. Hé,
heeft hij ook nog 2 sterren. En wie heeft 0 sterren? Ik. Had je maar meer dan 4 moeten gooien. Wat denk je dat ik probeerde? Hoeveel heeft hij gegooid? Anders word ik echt 7. Kwaad. Ah. Ja, dit zo erg. Ja, sure, doe maar wat. Het boeit me echt ook echt geen fuck meer. Wojo! Daar haal je het niet mee, denk ik. Ooit eens een keer veel als je het niet nodig hebt. Ah, fijn. Jawel, ik denk dat je bij de ster kan komen, hoor, of niet? Weet ik niet. Dan heb je gewoon nog kans. Dan heb ik nog steeds geen kans, maar... Oh, je haalt het niet. Nee. Nou, je krijgt in ieder geval iets. Ja, maar dat maakt niet uit, want mijn beurt is over. Het enige wat uit had gemaakt is als ik 1 had en dat ik hem naar jou of Boe stuurde, maar... Alleen Mario had er maar 1, dus dat was weet je wat Munty zegt? Lekker voor je Sander moet je maar niet zo salty doen, dat zegt hij. Ik was de hele dag niet salty. Tot dit. Ik weet niet wat hij loopt te zeuren met dat ik salty doe, maar... Sander salty dit, ja? Nee, ik was niet salty. Kom op, dat hele eerste potje was echt gezellig. Oké, dat is waar. Dat is waar, maar jij zegt nu dat dit geluk was, maar ik had wel... Wauw. We gaan echt verliezen van Boe. Nee, dit was wel geluk. Ik bedoel, ik kwam op die orb switching, waardoor jij precies... Ja, dat is waar, ja. ...kreeg, ja, waardoor dat is jij... Dat is niet per se luck-based, want dat is gewoon skills. Dat is gewoon op tijd op A drukken. Ja. Dus daar ben ik het mee eens. Maar het feit dat ik net een warpipe krijg en dat het dan ook nog weer op een vakje komt die warpipe naar jou gooit, of überhaupt naar iemand anders, dat. Ja, oké. Okay. Fishje dus, van de star. Ja, het was wel echt een lucky. Als ik 3 had gegooid, dan was dit allemaal niet gebeurd, zeg maar. Of 5. Of 6. Nou. Oh, moeten we ook... Kut. Goed. Jij moet het nu, Sander. Sorry. Ja. Die heb jij ook. Oké, dan sta ik weer gelijk bij Boe. Ja. De coinster, ja. Dan heb ik sowieso gewonnen. Want als Boe deze krijgt, heb ik meer coins. Easy!
Dat moet jij doen, Sander. Ja, weet ik. Heb je het gezellig, Sander? Ja, ik moest even iets regelen. Oh, ik heb nu gemist wie er gewonnen had, maar volgens mij heb ik gewonnen, hè? Ja, oké. Okay. Dus, ja, sorry Milan voor je winning streak. Maar dit was hem dan weer voor vandaag, ja. Weet je, kan ik ook niks aan doen, hè, dat ik heb gewonnen. Ik bedoel, je hoeft niet boos te worden. Die jongen, die is zo salty, hè.